compost geweten. Tussen de bomen gezeten, bladeren door het kartonnen leven. Onze handen bouwen alles wat we zien. Door de blikken van de berg hebben we weinig te vrezen. Pas in de kreukelzone van het schemeruur vinden we het kwetsbaar. Vinden we alles wat op snelweg tempo aan ons voorbij gaat. Wat in de kringloop terechtkomt zonder afscheid te nemen. En hoe we denken dat we alles willen behouden wat we zo koesteren. Waardoor we kunnen ademhalen. Een stam omarmen en niet zo domweg alles voor lief nemen. Van papier maken we rotsen, stenen en planten. We maken het paradijs na en vergeten de slang. Vergeet het kwaad. Hier is alles geruststellend en zacht. Hier is iedereen welkom. Afbreekbaar zijn we. De mens begint en eindigt. Een bloem bloeit en sterft. Daartussen schaarse momenten van zekerheid. De luchtkastelen die we maken verdwijnen zodra we niet meer in geloven. Er is ineens sprake van bladoverlast als de grond onder je glibberig wordt. Als er niets meer is om je aan vast te houden. Als sprookjes niet slecht aflopen. Als de takken niet je vrienden, maar je vijanden. Zo zullen wij nooit worden. We boetseren het onsterfelijke. We boetseren ons broos en gelukkig. In het atelier van de namiddag staan we in dienst van de natuur. Zij overwoekert enkel als je geen weet hebt van de tenbaarheid. Dat het liefdevol en niet ruig. Dat jou grenzen geeft, maar meer nog de ruimte en ontluikkans. Vergeet niet af en toe stil te staan. Door de boom het bos te zien of een bos te worden. Laat je onmetelijk verwonderen. Laat af en toe je geweten composteren. En alles wat zo onmogelijk lijkt, kan bemest worden en groeien. Tot in het oeverloze.